Dit seizoen komt het LSO voor 5 concerten hier. De Eroica van Beethoven met een hele goede Italiaanse dirigent. 2 proeverijen, dat zijn dus voorproefjes van de grootste meesterwerken die we in dit seizoen laten horen. Het Vastelavondsconcert, het carnavalsconcert, wat altijd de tent uitswingt en de zaal puilt uit. En het nieuwjaarsprogramma. En wat ik heel leuk vind, dat Marion Lambrix, wat een grootheid is, een Limburgse, die zal het presenteren. Het is een heel mooi programma. Ik vind ook dat het er heel aantrekkelijk uitziet. Het is heel breed. Hè? Qua stijlen, qua muzici, qua solisten, muzici uit het orkest. 1 dirigent uit het orkest ook, voor de carnavalsconcerten. En nou, dit is een mooi voorproefje van een deel van de grote kwaliteit die we in huis hebben. Dus ik hoop dat u veel wilt komen luisteren.